2, 1, 2, Geet Bets. Bets, klinkt het goed van achter? Ja? Hallo, hallo, ja, 1, 2. Best met de pink omhoog zeker, hè? Ja, het is er nog. Ja! Dat kunnen we niet. Mocht dat hebben, jij zit een ster vandaag. Je mocht daar een drankje nemen. Dus gaat u maar weg. Otto Jan, geweldig de bekendste gidswetsenaar, Stef Wouters, zijn moeder. Oh, alsjeblieft. Welkom mevrouw Wouters. Welkom. We zullen zo meteen nog daar meer precies over toespreken. Dat is wel heel erg goed. Op deze manier blijven gaan. Dan gaan we een foto mee. Even lachen hier naar de camera, dan moeten we allemaal blij zijn. Alsof we hier graag zijn. Ja! Roep niet mijn hoor! Oké. Oost-West! Nee, geen bets, hè. Dames en heren, goedemiddag allemaal! Voilà, dames en heren, geweldig welkom op de inhuldiging van de enige echte Walk of Fame van de ideale wereld. Hoe gaat het? Goed, uw enthousiasme is belangrijk, want we gaan er een mooie middag van maken. Er komen een aantal mensen spreken, de zon schijnt, er zijn drankjes voorzien, de fanfare staat klaar. De gulden hashtags liggen hier klaar voor ons allemaal. Dus we gaan gewoon stilletjes aan de festiviteiten beginnen. Let erop, hier zijn veel cameraploegen, dames en heren. U gaat op televisie komen. Dat gaat niet de eerste keer zijn. Vanaf nu, Geet Bets gaat vaak op televisie komen. Dus probeer ervan te genieten en er een goed mogelijk uit te zien vanaf nu. Ziet u dat zitten? Zijn er een paar op de eerste rij dan weg mogen? Ze met zo'n triestig gezicht. De Brussel Autostrade gaat een festival worden dat wij speciaal als Hageland gaan organiseren voor de Walk of Fame. Goed, hè? Nou, de kop is eraf. Het is ook plezant om weer te staan. Ik heb het gevoel dat er 4 vrouwen naar mijn gat aan het zien zijn. En dat klopt nog ook. Goeiedag. En een man. Dat is meestal bij mij het geval. En we gaan het filmen ook. Dat is een beetje de vetzak van de hoop, dames en heren. Maar geen enkel probleem. En sinds dit jaar hebben wij ook echte tegels laten maken omdat wij onze eigen Walk of Fame wouden. En ik denk dat we er ondertussen al een 20-tal hebben uitgereikt. En we dachten, we gaan dat in Geet Bets gaan we dat doen. En we mochten van Geet Bets dat ook hier komen doen. Dus we hebben iedereen uitgenodigd dat al een tegel heeft gewonnen. En de meesten die durven niet te komen. En de enige die durfde te komen, of een van de wat straks misschien zijn er nog hoor, is de grote Wendy van Wanten. Dus daarom alleen al enorm veel blijdschap en sympathie voor Wendy. Fijn dat je hier bent. Trouwens nog een BV, want Franske is hier ook, hè, dames en heren. Komt. Een Walk of Fame doet enorm veel met een gemeente. Als we kijken naar de gemeente Oostende bijvoorbeeld, die hebben ook een Walk of Fame. En daar komen toch ook duizenden mensen per jaar naar Oostende. Dat is geen toeval, dus ik denk dat dat ook iets is wat je hier gaat zien. Ik hoop dat jullie er allemaal een beetje klaar voor zijn, want het gaat enorm zijn wat dit gaat doen met Geet Bets.
Ik heb begrepen dat er heel veel natuurgebied is. Dus ik denk als we het allemaal plat gooien en daar wat nieuwe hotels zetten, dat we een soort nieuwe identiteit gaan krijgen voor Great Beds. En ik denk dat dat wel goed is. En ik denk dat we op die manier ook weer dichter bij elkaar gaan komen. En ook wereldvrede kunnen bekomen. Dat zijn kleine dingen en dat is mooi dat we dat hier in Great Beds kunnen doen. Het hondje van Griet van Nees is hier ook, want die heeft ook een, dat is George Glitter, geen idee, die is echt doodsbang, die zit daar ergens. Maar Griet van Nees, die ook gewonnen heeft, die kon hier zelf niet zijn, maar die had wel een soort videoboodschap gemaakt. En het is een beetje hetzelfde als met de burgemeester die op vakantie is. Griet van Nees is ook op vakantie. Ik zou willen eindigen met een soort van mooie woorden, omdat het is vandaag 31 oktober. Het is verschrikkelijk goed weer. Er zullen veel mensen zeggen dat dat met de opwarming van de aarde te maken heeft. Maar daar geloof ik niet in. Dit is een soort van goddelijke almacht die maakt dat wij hier geschiedenis kunnen schrijven. En dat wij hier het Stonehenge van het Hageland mogen aanleggen. Daar zijn wij geweldig blij mee. En het doet mij dan ook enorm veel plezier. En ik zeg dit uit de grond van mijn hart. Dat ik eigenlijk hier kan staan en dat ik kan zeggen: Ich bin ein Great Betzer.